Dit zijn enkele van de tienduizenden foto's die archivaris Harry Strijkers inmiddels heeft gesorteerd en gescand. Sinds 2011 is de historicus bezig met het fotoarchief van de Staatsmijnen. Ja, ik ben op dat gebied de laatste der Mohikanen, zeggen ze. Hè? Dus, en dan zeggen ze altijd, Harry, doe nou zoveel mogelijk beschrijven, scannen komt wel. Om goed te sorteren moet je de zaken wel herkennen. Waar was het precies, bij welke mijn en in welk jaar? Maar Harry is wel zeker van zijn zaak. Tijd voor een test. Even kijken. Deze? Oh, dat is toch een glasnegatief. Die zijn natuurlijk ook heel, ja, die zijn natuurlijk heel, je ziet, ze zijn goed verpakt. Want die zijn erg kwetsbaar. Dat is, dat zijn de twee schachten van de Moritz. Dat is een negatief, een glasnegatief, staat bij Moritz Geleen. Dat kan niet missen. Die is alvast goed, maar in de kelder staan nog vele negatieven op hem te wachten. Want waar zijn we nu? In de deporuimte, hè? In het Walhalla. Waar dus de negatieven en de foto's opgeslagen zijn. Dus deze foto's, deze dozen, die moet u allemaal nog controleren? Ja, die moet u allemaal doen. En dat zijn er heel veel. Dus nog heel veel werk. En nou, als ik dat allemaal nog moet gaan doen, ik hoop dat ook, moet ik wel 100 jaar worden. Für God nu vertrokken, terug in de grond.